Als Joran aankomt bij het politiebureau in Lima, lijkt hij voor het eerst geëmotioneerd. In de lift wordt hij nog getroost door een agent. Op een persconferentie wordt Joran even later als een echte trofee getoond aan de pers. Op weg naar zijn cel moet hij, geboeid en met een kogelwerend vest aan, 3 keer langs de massaal aanwezige journalisten lopen. Joran is zichtbaar onder de indruk van de belangstelling. Getuigen melden dat hij zenuwachtig is, trillende handen heeft en veel transpireert. We zien op die beelden in Peru toch wel een andere Joran dan op Aruba, vind ik. Op Aruba speelde Joran een thuiswedstrijd. Had hij de steun van zijn vader, die advocaat was, rechter in opleiding, aantal prominente vrienden bij politie en justitie had. Hij kende de situatie en voelde zich toen ook superieur. Dat kon je heel duidelijk merken. Nu in Peru is het een ander verhaal. Daar heeft men geen boodschap aan hem. Zijn vader is er niet meer, hij heeft geen vrienden en bekenden, geen steun. En zijn lichaamstaal verraadt wel van, oh jee, ik zit diep in de shit nu. Ondertussen wordt ook bekend dat Joran de moeder van Natalie Holloway heeft afgeperst. De FBI blijkt hem al een tijdje in de smiezen te hebben. Joran zou in ruil voor $250.000 de plek aanwijzen waar het Amerikaanse meisje begraven zou liggen. De FBI bevestigt het verhaal. I want to stress at the outset that our case is not related in any way to the ongoing murder investigation in Peru. Our charges resulted from an FBI investigation into efforts by Vandersloot to extort $250,000 for an individual in exchange for information about the location of Natalie Holloway's remains and the circumstances that led to her death. De FBI zet een val op en betaalt Joran $25.000. Maar de Amerikanen aarzelen om hem op te pakken. Ze willen nog meer bewijs verzamelen. Juist met dit geld betaalt Joran zijn reis naar Peru, waar hij Stephanie Flores vermoordt. Libretas, tarjetas de crédito, todo eso. Yo tengo eso atrás en Santiago. En Santiago. Ya, escúcheme qué pasó. Yo soy en mi hotel y salió de mi hotel y subió el internet y yo veo todo de Uber. Het verhoor van Joran is in volle gang. Het net rond de Nederlander lijkt zich steeds verder te sluiten. Er zijn steeds meer overtuigende bewijzen dat hij achter de dood van het meisje zit. Zo zijn er bewakingsbeelden van het hotel waarop te zien is dat ze samen naar zijn kamer gaan. En er zouden bloedsporen van Stephanie op Jorans shirt zijn aangetroffen. Joran besluit dat ontkennen geen zin meer heeft. Hij geeft toe dat hij Stephanie heeft gedood. Hij verklaart woedend te zijn geworden toen het meisje ongevraagd aan zijn laptop kwam en erachter kwam dat hij in verband wordt gebracht met de verdwijning van Natalie Holloway. In een opwelling zou hij haar nek hebben gebroken. Ik denk dat Joran zo snel bekend heeft omdat hij de hopeloosheid van zijn situatie inzag. In principe bekent hij niet als het niet hoeft. Dat is zo is zijn personage. Maar hij is natuurlijk geconfronteerd met videobeelden. En daaruit bleek dat alleen hij in die kamer is geweest met dat meisje en niemand anders. En het verhaal dat er iemand onder het bed lag, dat gelooft natuurlijk niemand. Door te bekennen kan die een verweer voeren, kan die verzachtende omstandigheden aanvoeren en zeggen van, nou ja, ik werd driftig, want ze keek in mijn laptop en ik vond dat niet kon en het is uit de hand gelopen. Nou ja, dan heb je een beetje een verweer. Dus ik denk dat zijn advocaat hem wel gezegd heeft van, jongen, je staat er kansloos voor, beken u maar, dan kunnen we er misschien nog iets van maken. Volgens Joran zou Stephanie begonnen zijn met hem te slaan, maar daar gelooft Roberto niks van. You don't need to be a genius. This guy is a murderer and he's talking about picking up girls. And last time he went to go pick up a girl, he murdered her. So that's what I'm trying to tell you. It's like, I knew this guy was going to do it again. Klopt het verhaal dat Joran tegen de agenten in Lima heeft verteld? Of is deze verklaring opnieuw het werk van een pathologische leugenaar? Peter R. de Vries denkt het laatste.
Ik vind dat eerlijk gezegd een beetje ongeloofwaardig dat hij daar zo vanuit zijn dak is gegaan. Ik weet dat hij in Peru financieel grote problemen had, dat hij echt geen geld meer had en in Nederland bij diverse personen heeft gebedeld om geld, omdat hij echt aan de grond zat. En ik hou er rekening mee dat dat de werkelijke reden is, dat hij geprobeerd heeft haar pokerwinst afhandig te maken, $5000 die ze had gewonnen, dat ze zich daartegen heeft verzet en toen om het leven is gekomen. En dat is wel belangrijk, want op het moment dat dat de werkelijke reden is, dan praat je over een roofmoord. En dat leidt tot een zwaardere telastenlegging en een hogere straf. Dus het zal mij niet verbazen als Joran in samenspraak met zijn advocaat er een slinger aan heeft gegeven en heeft gezegd, ja, ik deed in mijn drift toen ze in mijn laptop keek, maar dat het werkelijke verhaal weer net iets anders ligt. Joran heeft inmiddels een Peruaanse advocaat toegewezen gekregen en wordt bijgestaan door een tolk. De politie wil met Joran terug naar het hotel om een reconstructie te maken. Maar dat gaat niet omdat journalisten het hotel hebben omsingeld. Het hotelpersoneel wordt angstvallig weggehouden van de massaal toegestroomde pers. Er komen steeds meer details naar buiten over Jorans bekentenis. Zo zou hij gezegd hebben dat hij koffie dronk en cake at in de hotelkamer, terwijl Stefanie naast hem dood op de grond lag. Ook zou hij erover hebben gedacht het lichaam uit het hotel te smokkelen en in zee te dumpen. Maar omdat hij bang was betrapt te worden, nam hij de benen. Tegen een privédetective van de familie Holloway zou Joran hebben opgebiecht dat zijn vader heeft meegeholpen met het wegwerken van het lijk van Natalie. De FBI zou dat gesprek hebben opgenomen. De vader van Joran, Paul van der Sloot, overleed in januari aan een hartaanval. Hij heeft altijd ontkend er iets mee te maken te hebben. De privédetective sprak met Joran in een hotelkamer op Aruba en ging zelfs nog met hem mee naar de plek waar hij haar begraven zou hebben. Maar er werd niets gevonden. Joran is vandaag door de politie overgedragen aan het Openbaar Ministerie. Zijn advocaat heeft al laten weten dat zijn bekentenis niets waard is, omdat hij die gedaan heeft zonder bijzijn van een advocaat. Vandaag zal Joran worden voorgeleid aan de rechtercommissaris, waarna hij zal worden overgebracht naar de gevangenis in Lima. We zijn zo bij u terug. Dan nemen we een kijkje in die beruchte horrorgevangenis Castro Castro, waar Joran de komende tijd zal moeten verblijven. Het is verschrikkelijk. Je kunt niet anders zeggen. Je wordt opgesloten en als een rat, de vuiligheid overal, het lawaai, de bedreiging die je voelt. En wat betekent de bekentenis van Joran en de afpersing van Beth Holloway voor de onopgeloste vermissingszaak van Natalie Holloway? It's been a stressful time for me. Tot zo.